Welkom bij Aardrijkskunde, HAVO 4, hoofdstuk 3, leefomgeving, stedelijke gebieden. Dit onderwerp is ook een examenonderwerp. Eerst ga ik je even iets vertellen over hoe de Nederlandse stad is opgebouwd door de verschillende periodes heen. Het oudste gedeelte van de stad is natuurlijk het centrum. Vanuit hier is de stad gegroeid. De oude binnenstad, de kenmerken zijn vaak smalle straatjes, oude historische panden. Vaak ook grachten aanwezig, denk aan Amsterdam. De oude binnensteden worden nu nog hoofdzakelijk gebruikt voor toerisme, voor terrasjes, voor recreatie. Er zijn ook heel veel kantoren van advocaten, notarissen en dergelijke. Dat vind je allemaal nu nog terug in de oude binnenstad. Aan het eind van de 19e eeuw kregen we de zogenaamde urbanisatiefase. Mensen van het platteland gingen naar de stad om daar te werken. Want op het platteland was er steeds minder werk door de mechanisatie in de landbouw. Heel veel boerenknechten waren overbodig. En rond de steden ontstond allerlei industrieel werk. Dus de mensen trokken massaal naar de stad om daar te wonen en te werken. Dus rond de oude binnensteden ontstonden toen in die tijd de oude woonwijken, de zogenaamde arbeiderswijken. Dit zijn vaak de wijken in de buurt van het station. Want in deze tijd kwamen ook de spoorwegen op en werden dus ook stations gebouwd. Dus de oude arbeiderswijken zijn meestal de buurten rond de stations van de grote steden. En Den Haag kan je denken bijvoorbeeld aan de Schilderswijk. De alleroudste huizen van toen vind je nu eigenlijk niet meer terug. Misschien behalve nog het station. Al deze huizen zijn nu wel gesloopt. De huizen die toen gebouwd waren, waren slecht. Er zat vaak geen riolering in, geen drinkwatervoorzieningen, slechte ventilatie. Dus het was heel erg ongezond om daar te leven voor de arbeiders. De mensen gingen dan stierven dan ook al vrij op jonge leeftijd, zeg maar rond de 40ste, 40, 50 jaar. Dan was het eigenlijk al heel erg oud voor deze tijd. Nou, de regering van Nederland besloot toen dat hier een einde aan moest komen. Toen kwam er rond het jaar 1900 de zogenaamde woningwet. Dat betekent dat huizen van betere kwaliteit moesten worden. Dat is de periode van de woningwetbouw. Denk bijvoorbeeld aan de bomen- en vruchtenbuurt. Huizen gebouwd in de jaren 20 en 30. Huizen met voldoende ventilatie, met riolering, met drinkwater. En ook wat meer groen, tuintjes en dergelijke. Toen kregen we de Tweede Wereldoorlog. Na de Tweede Wereldoorlog waren natuurlijk heel veel woningen vernietigd door bombardementen en door de oorlog. Daarna moest natuurlijk in sneltreinvaart heel veel nieuwe huizen komen. Dan krijgen we de zogenaamde naoorlogse wijken van de jaren 50 en 60. Het kenmerk van deze huizen zijn vaak flats. Galerijwoningen of met portieken. Jullie kennen dat wel van de Leiweg, van de Moerweg en de Erasmusweg. Deze omgeving en zulke soort woningen konden toen snel gebouwd worden, zodat heel veel mensen dan een huis konden krijgen. Want er was toen een gigantische woningnood. Heel veel gezinnen leefden met z'n twee bijvoorbeeld in één huis, omdat er gewoon te weinig woningen waren. Dit ging wel een tijdje goed, maar op een gegeven moment heel veel huizen in de stad waren nog slecht, waren nog oud, waren gingen verkrotten. Het was eigenlijk niet fijn wonen meer in de stad. En in de jaren 50, 60 had je natuurlijk ook heel veel jonge gezinnen, omdat mensen na de oorlog gingen trouwen en kinderen gingen krijgen. En heel veel jonge gezinnen met een baan, die trokken toen uit de stad, de zogenaamde suburbanisatiefase na 1960. Ze bleven wel nog in de grote stad wonen, maar kleine dorpen, dorpskernen om de stad heen, die mochten groeien. Daar werden veel nieuwe huizen gebouwd. Voor Den Haag denken we bijvoorbeeld aan Zoetermeer. Het nadeel was natuurlijk dat al die oude woonwijken en de binnenstad nog veel meer in verval raakten, want de mensen met een inkomen en een baan die trokken weg, de allerarmsten bleven achter. En deze mensen reisden elke dag met een auto of met een trein heen en weer naar de stad. Dus ze kregen op de snelwegen veel files. Want de mensen werden langzamerhand steeds welvarender in Nederland, dus er werden ook auto's gekocht. Natuurlijk slecht voor het milieu. In de jaren 70, 80 wilden heel veel mensen, zeg maar, niet meer in
in galerijwoningen en antieke flats wonen. Ze wilden weer lager wonen, een huis met een tuintje. Toen ontstonden zogenaamde wijken zoals Houtwijk. Het zijn vaak wijken met woonerven, kronkelige straatjes, veel groen en vaak een eigen oprit voor de auto. En zo groeide de Nederlandse stad steeds uit naar buiten toe, van binnen naar buiten toe werd het steeds groter. Na 1980, eigenlijk 1990, had de regering weer een nieuw beleid, zogenaamde re-urbanisatie. Men vond dat de mensen veel dichter bij de stad of in de stad moesten wonen. Dus dat werd weer gestimuleerd. Dat betekent dat er moderne woningen, nieuwe woningen kwamen, de zogenaamde Phoenixwijken, zeg maar, rond de stad. Bijvoorbeeld in Den Haag denken we aan Ypenburg, het oude vliegveld, dat werd een woonwijk. Wateringseveld, Leidseveen, kwamen de nieuwe huizen, Phoenixwijken, zodat de mensen in de stad, aan de stad wonen en dat ze dus gewoon met het openbaar vervoer naar het werk kunnen. Dus het niet meer zo van de auto afhangen. Nou, hier zien jullie een paar foto's van Phoenixwijken, Wateringseveld. Leidseveen, Ypenburg. Goede verbinding met openbaar vervoer naar de stad voor het werk. Dus zoals jullie al gehoord hebben, de steden zijn eigenlijk jarenlang leeggelopen. Tegenwoordig is het weer heel erg in om in de stad te wonen. Veel jongeren uit de provincie, van het platteland, uit dorpen, trekken naar de Randstad. Want hier is het werk, hier is de economie sterk. Zorg dat je de begrippen kent van bladzij 64. Begrippen als segregatie, dat verschillende bevolkingsgroepen qua inkomen gescheiden van elkaar wonen. Duurzaam, dat wij de samenleving zo organiseren dat toekomstige mensen ook nog van alles wat de aarde ons voortbrengt kan genieten. Vergrijzing, dat er steeds veel meer bejaarden komen, mensen boven de 65. Compacte stad, dat heeft te maken dat bijvoorbeeld Den Haag, daar moeten nog 50.000 woningen bij komen. Eigenlijk is Den Haag helemaal volgebouwd tot aan de grenzen. Dus elk hoekje en gaatje wat nog vrij is, gaan ze goed over nadenken hoe ze die kunnen inrichten om daar ook woningen bij te bouwen. Dus de stad gaat als het ware compact worden. Publieke ruimte, openbare ruimte waar iedereen gewoon mag komen. Renovatie, het opknappen van oude huizen of moderniseren, dat er weer dubbel glas en dergelijke in komt. Sanering, hele oude huizen gewoon afbreken en nieuwe bouwen. Stadsgewest, dat is een stedelijk gebied. Zeg maar een gebied rond bijvoorbeeld Den Haag, een hele regio die is aangewezen op Den Haag. Want Den Haag heeft natuurlijk hogescholen, heeft ziekenhuizen en mensen die rond Den Haag wonen maken daar ook gebruik van. Dat noemen we een stadsgewest. Stedelijke gebieden. Een aantal stadsgewesten zoals Rotterdam, Den Haag en Amsterdam, die vormen dan een stedelijk gebied, de Randstad. En tot slot Phoenixlocatie, heb ik al uitgelegd. Een nieuwe stadsdeel aan de rand van de stad, de buitenkant van de stad. De nieuwe woningen die na de jaren 90 en 2000 zijn gebouwd. Woongenot. Hoe vind jij dat jouw plaats, jouw stad waar je woont, wat vind jij van het woongenot van jouw stad? Is het groen genoeg? Is het fijn om te wonen? Zijn er genoeg voorzieningen om gebruik van te maken? Kan je er fijn uitgaan? Het woongenot is natuurlijk verschillend. Algemeen staat Den Haag er niet echt super goed op. Maar nogmaals, het is heel erg persoonlijk. De een zal het anders ervaren dan de ander. Het hangt er ook een beetje van af, misschien in welke wijk je woont in Den Haag. Hoofdstuk 3, paragraaf 1. De economie van de stad. Hier zien jullie het centrum van Den Haag. Hoge gebouwen, veel kantoren. Wat is nu belangrijk voor de Haagse economie? Hoe verdienen de Hagenaars hun boterham in de stad? Deze vraag kan natuurlijk ook gesteld worden voor alle andere steden in Nederland. Hoe verdienen de mensen in de stad hun boterham? De economie van de stad. De samenvatting. Als je het filmpje stilzet, kan je het eventueel doorlezen. Jullie zien hier een cartoon. We zeggen wel eens, Den Haag heb je de Hagenaar en de Hagenees. Ik wil hier een beetje mee op vooruitlopen op hetgeen wat in paragraaf 1 staat. Want Nederland is een land van kennis-economie. 30% van de mensen zijn laag opgeleid. Laag opgeleiden hebben vaak minder kans
op werk. Dat komt ook vooral door de automatisering. Veel werk wordt door machines en robots uit handen genomen. De vraag naar hoogopgeleide in de kenniseconomie in Nederland, hè, centrumlanden zijn vaak landen waar de kenniseconomie het belangrijkst is, is dus hoger. We krijgen daardoor een duale arbeidsmarkt. Dus eigenlijk een kloof van mensen die hoogopgeleid en laagopgeleid zijn. Mensen die een goed salaris hebben en mensen die niet zoveel verdienen. Hierdoor krijg je ook een soort sociale ongelijkheid. Dus rijk en arm. En daardoor krijg je eigenlijk ook in verschillende wijken, verschillende buurten, waar de mensen dan zeg maar wonen. De kloof tussen hoog en laag opgeleide is dan ook heel duidelijk herkenbaar. Maar ik wil dit hele verhaal vanuit het boek wel even nuanceren. Dat is namelijk, we moeten eigenlijk af van het begrip word je laag opgeleid. Want laag opgeleide mensen moeten eigenlijk nu term gebruiken praktisch opgeleid. Want zonder deze mensen worden er geen huizen gebouwd. Zonder deze mensen worden er geen auto's gerepareerd. Zonder deze mensen worden storingen in huis van cv-ketels niet opgelost. Dus eigenlijk moeten we niet spreken dat deze mensen kunnen gewoon heel goed met de handen werken, zijn praktisch opgeleid en er is eigenlijk tegenwoordig een gigantisch tekort aan zulke soort mensen. Heel veel werkgevers staan te springen om zulke soort mensen, want veel mensen kiezen tegenwoordig voor een theoretische opleiding, willen minder met de handen werken. Dus laag opgeleid is praktisch opgeleid en een goede vakman kan ook een goede boterham verdienen. Dus dit is even de nuance voor het boek. Hoe dan ook, Nederland is een land van kenniseconomie. In agrarische samenlevingen, bijvoorbeeld in veel Afrikaanse landen, is grond de productiefactor. Daar kan je geld mee verdienen door veel grond in bezit te hebben. In de industriële samenleving, daar zijn natuurlijk grondstoffen de productiefactor, machines, mensen die in de fabriek werken. In de kenniseconomie is natuurlijk de brein de productiefactor. Er wordt eigenlijk veel geld geïnvesteerd in het bedenken van nieuwe technologie en producten. In de kenniseconomie heb je eigenlijk twee soorten kennis: harde en zachte techkennis. Harde technologische kennis zijn eigenlijk de beta's, de mensen die voor natuurkunde, scheikunde hebben gekozen. De mensen die nieuwe technische uitvindingen doen, die nieuwe producten bedenken. En verder hebben we ook nog de zachte sociale kennis. Mensen die in de handel en de dienstverlening werken, de marketing, juristen en dergelijke. Dus twee soorten kennis: een kenniseconomie, de harde en de zachte kennis. Dus in de kenniseconomie is het delen van kennis en informatie dus belangrijk. Er worden diensten geleverd aan de overheid en de bedrijfsleven, hè, door databanken, door reclamemensen, door juristen, enzovoort, enzovoort. Dat noemen we dus zakelijke dienstverlening. Hier wordt geld mee verdiend. Nou, heel veel van deze bedrijven zijn klein. Je hoeft niet veel te investeren, eigenlijk. Je hebt niet veel machines nodig. Je hebt eigenlijk alleen je verstand nodig. Dus een economie die draait op het bedenken van nieuwe technologie, nieuwe producten. Deze mensen, deze bedrijven willen op goede locaties zitten, bij elkaar, vlakbij een universiteit, zodat ze snel en eenvoudig kennis en ideeën met elkaar kunnen delen, overleg kunnen plegen. Heel veel gemeentes die stimuleren zulke soort bedrijven om naar hun toe te komen, want dat is natuurlijk goed voor de belastinginkomsten, goed voor de werkgelegenheid, bijvoorbeeld in zogenaamde science parken. Dit is bijvoorbeeld een voorbeeld van een science park in Amsterdam. En zo'n gemeente probeert natuurlijk te promoten dat de bedrijven naar hun science park komt. Voor de jaren 90, voordat dergelijke creatieve beroepen ontstonden, want het bedenken van nieuwe producten, het aan de man brengen van deze producten, moet je eigenlijk best wel creatief voor zijn. Daarvoor bestonden zulke soort beroepen niet. Er waren nog geen computers, er was weinig ICT. En daarvoor was eigenlijk een leegloop van de stad. Met weinig economische activiteit, dus de steden waren aan het verarmen. Nou, na de jaren 90 kwamen deze creatieve beroepen eigenlijk op: vormgevers, marketeers, architecten, ICT'ers.
En tegenwoordig de steden hebben een enorme aantrekkingskracht. Daar vandaan ook dit krantartikel. De creatieve sector is natuurlijk belangrijk voor de economie van de stad. Waarom is dat? Omdat deze mensen gebruik maken van allerlei stedelijke voorzieningen en dat brengt natuurlijk geld in het laadje. En de stad wordt dan ook steeds aantrekkelijker om te wonen, ook voor bedrijven om er zich te vestigen. Heel veel deze creatieve mensen, een creatieve beroep, bijvoorbeeld een architect, die willen dan niet bijvoorbeeld op een bedrijventerrein zitten. Ze willen natuurlijk in een creatieve omgeving werken. Bijvoorbeeld heel veel kerken staan tegenwoordig leeg. Nou, die kunnen dan bijvoorbeeld gebruikt worden om daar te werken. Dat inspireert natuurlijk meer dan op een saai bedrijventerrein. Voordeel is ook, zo'n kerk in de stad, midden in de stad, is zichtbaar, is goed bereikbaar, is ook makkelijk herkenbaar voor als er klanten langskomen. Zoals ik al eerder zei, steden proberen natuurlijk op allerlei manieren de creatieve sector naar zich toe te trekken. Door het ontwikkelen van scienceparken of door goede locaties aan te bieden voor bedrijfsruimte voor deze mensen. Voorbeelden zijn bijvoorbeeld oude fruithaven in Rotterdam die nu niet meer gebruikt wordt voor fruitschepen om daar te lossen. Deze oude gebouwen worden nu gebruikt voor deze creatieve ondernemers. Een ander voorbeeld is bijvoorbeeld de Binkhorst. Daar heb je een oude Caballero fabriek waar vroeger sigaretten werd gemaakt. Is nu omgebouwd tot een plaats waar heel veel mensen met een creatief beroep zich kunnen vestigen. Om daar dan hun werkzaamheden te verrichten. Het is fijn, ze zitten allemaal dicht bij elkaar, ze kunnen makkelijk met elkaar overleg plegen. Eigenlijk worden heel veel delen van de stad overgenomen, nu door hoogopgeleide mensen. Het gevolg is dan ook vaak dat de huizenprijzen in de steden stijgen, omdat de steden weer helemaal in zijn om te wonen. Mensen met een laag inkomen hebben daar natuurlijk last van. Dus kenmerken van creatieve steden, veel ICT'ers, mensen in creatief en high-tech beroepen. Als je ook naar de staatje kijkt, zie je bijvoorbeeld dat Amsterdam bovenaan staat, Utrecht en Den Haag op de derde plaats. Nou, wie profiteren? Dus de hoogopgeleide werknemers. Wat zijn dus de negatieve gevolgen? Zoals ik al eerder zei, een duale arbeidsmarkt, hoog-laag opgeleid en daardoor ook een sociale ongelijkheid, arm en rijk. Nou, daardoor staan natuurlijk ook ruimtelijke polarisatie, dat bevolkingsgroepen gescheiden van elkaar wonen door de duale arbeidsmarkt. Je snapt dat zo'n wijk, zoals je op deze foto ziet, niet aantrekkelijk is voor koopkrachtige inwoners. Paragraaf 2, de stad van de toekomst. Heel veel nieuwe technologieën zorgen voor allerlei innovaties in de stad, allerlei nieuwe ideeën. Dit is de samenvatting. Als je het filmpje stilzet, kan je het doorlezen. Goed, waarom zijn steden nou eigenlijk zo aantrekkelijk voor de meeste mensen en bedrijven? Ten eerste door de hoge bevolkingsdichtheid. Er is veel variatie in de voorzieningen. Denk aan winkels, gezondheidszorg, cultuur, scholen. Het grote voordeel, uiteraard, zijn er ook veel problemen die de groeiende steden mee te maken krijgen. Vooral op het gebied van duurzaamheid. Denk aan luchtvervuiling door al die mensen, al de afvalstroom, al het afval wat geproduceerd wordt, moet afgevoerd worden. En natuurlijk veel CO2-uitstoot. Denk ook dat veel huizen misschien nog oud, niet geïsoleerd zijn. Dus daardoor is er dus meer CO2-uitstoot, omdat de verwarming wat vaker aanstaat. Hoe dan ook, uit de randen van Nederland gaan veel jongeren weg. We spreken dan van de bevolkingskrimp. Dus er is dalende geboortecijfers, er is een vergrijzende bevolking. Steden aan de rand van Nederland, zoals hier in Terneuzen, in Zeeland, Heerlen, in Zuid-Limburg, Delfzijl, in Groningen en meer plaatsen aan de rand van de stad hebben sterk te maken met bevolkingskrimp.
krimp. Deze krimpende steden in de randen van Nederland moeten zich wel blijven ontwikkelen, want er is vergrijzing, er komen veel ouderen, er is ontgroening, te weinig jongeren, er is veel leegstand van huizen en daardoor komt er ook een dalende vraag naar voorzieningen, omdat er steeds minder mensen zijn. Goed, duurzame steden. Echt zo'n woord wat je tegenwoordig veel hoort, dat we ook aan de toekomst denken. Jullie hebben gehoord over klimaatakkoorden, dat we minder CO2 moeten produceren. Nou, in ieder geval, de steden moeten dus ook mee. Duurzame steden moeten er komen. Sustainable cities. Hoe maken we onze stad duurzaam? Door gebouwen te isoleren, zodat we minder hoeven te stoken. Door het gebruik te maken van duurzame energiebronnen, bijvoorbeeld uit de hitte van de aarde. Door middel van warmtepompen, dat we minder gas nodig hebben. Gebouwen flexibel in te richten, zodat ze voor meerdere doeleinden makkelijk gebruikt kunnen worden. Zorgen voor meer stadstuinen, dat er gewoon lokaal, bijvoorbeeld op daken van gebouwen, ook fruit en groente geteeld kan worden. Zorgen voor een efficiënt en schoon vervoer. In veel steden hebben tegenwoordig in het centrum zogenaamde milieuzones, dat hele oude diesels, en die mogen komen voor een schonere lucht. En verder het nieuwe werken, dat er meer mensen gewoon vanuit huis gaan werken. Met de ICT kan dat tegenwoordig ook bij veel beroepen, zodat er daar ook minder vervoer nodig is. Nou, dit alles vergt natuurlijk voor de politiek, voor het bestuur van de stad een lange termijn visie. Je moet ver vooruit kunnen denken en dan ver vooruit kunnen plannen met je ideeën. Steden moeten dus meer smart worden, zogenaamde smart cities. We moeten gebruik maken van digitale technologieën. Zoals jullie weten, overheden en de gemeentes worden ook steeds meer digitaal toegankelijk. Steden willen graag veel statistische gegevens verzamelen over informatie van de stad, over de wijken, over die financiën, allerlei data, gegevens van mobiels, van bewakingscamera. Al deze gegevens die de stad kan verzamelen, daarmee kan je zeg maar vooruitplannen, vooruitspellen over beslissingen die je moet gaan nemen voor de toekomst. Tegenwoordig is R&B ook heel erg in opkomst, dat mensen een huis verhuren aan toeristen. Zoals je bijvoorbeeld kan zien op dit kaartje, in dit geval van Den Haag. Het heeft voordelen en nadelen. Nadelen is natuurlijk voor de hotels. En nadelen is natuurlijk ook voor de buren. Je zal me elke dag je huis naast je zal me elke dag steeds weer nieuwe toeristen inkomen met lawaai van de rolkoffers en dagelijks over de stoepen. Mensen die misschien een glaasje te veel drinken. Dus voor- en nadelen. Sommige mensen kunnen er misschien fijn geld mee verdienen. En andere mensen hebben daar dan weer last van. In ieder geval digitale technologie, computers en het internet. Zorg ervoor dat we steeds meer smart cities krijgen. Hoofdstuk 3, paragraaf 3. Verstedelijking en het bestuur. Steden moeten natuurlijk ook bestuurd worden. Moet er dan geen minister komen voor de grote steden? Die is er nu nog niet. De top van bestuur voor de steden moet meer lokaal worden dan landelijk. Lokaal moet men gewoon alles en nog wat nodig is voor de stad kunnen regelen. En dat moet dan natuurlijk niet vanuit Den Haag gebeuren. Dit is de samenvatting. Als je het filmpje stilzet, kan je het doorlezen. Ruimtelijke ordening. Ruimtelijke ordening is dat er allerlei regels zijn hoe wij onze ruimte inrichten. Hoe bijvoorbeeld de stad wordt ingericht. Allerlei afspraken en regels. Nou, dit wordt door het openbaar bestuur geregeld. Nederland kent eigenlijk drie niveaus. Van hoog naar laag. Eerst hebben we natuurlijk het Rijk, wat in Den Haag zit, wat over het hele land gaat. Daarna hebben we 12 provincies. En daarna hebben we nog 388 gemeentes. Dit was 1 januari 2017. Als je naar dit
kaartje kijk, zien jullie welk schaalniveau er nog ontbreekt op dit kaartje. Nou, wat je ziet, het gemeentelijke niveau ontbreekt nog. Nou, let op de hiërarchie. Het beleid van laag niveau mag niet tegen het beleid van hoger niveau ingaan. Dus van bovenaf vanuit het Rijk worden beslissingen genomen voor het hele land. Het lagere niveau wat eronder zit, moet zich daar dan ook aan houden. Of dat in de praktijk altijd gebeurt, dat is weer een andere vraag. Het kaartje van net, toen ik vroeg naar het ontbrekende schaalniveau, gaat over de 22 stadsgewesten in Nederland. Dus een grote stad met daaromheen een heel gebied die gebruik maakt van de voorzieningen van de grote stad. Waarom bepaalt de stadsgewest het aantal nieuwbouwwoningen en niet de gemeente? Bijvoorbeeld de gemeente Den Haag binnen dit stadsgewest. Nou, dit komt omdat bijvoorbeeld het geheel gebied rond de stad met elkaar moet afstemmen over wat betreft de bouw van nieuwe huizen. Om bijvoorbeeld leegstand bijvoorbeeld in de rand van een stadsgewest te voorkomen, dat daar bijvoorbeeld nog heel veel woningen leeg zijn. En dat dus gewoon afspraken worden gemaakt hoe we het beste de ruimte kunnen inrichten, hoe we het beste de ruimte kunnen gebruiken. De stad groeit, de stad is in en eromheen, zeg maar buiten de stad, zoals jullie weten, is er krimp, heb je krimpende groei kennen. Daarom moet een heel gebied rond de stad met elkaar goede afspraken maken. Hoe dan ook, een stad met een omliggende regio is met elkaar verbonden voor werk en voorzieningen. Bijvoorbeeld als we naar het kaartje kijken van Amersfoort met alle omliggende gemeenten. En met de eventuele recreatiemogelijkheden. Nou, al met al, zo'n heel gebied, zo'n heel gewest, moet dus samenwerken. Dat noemen we regionale samenwerking. Ja, want de plannen van veel gemeentes in dat gebied moet natuurlijk wel op elkaar afgestemd zijn. Er moet bijvoorbeeld niet te veel bedrijventerreinen komen. En dat je goed met elkaar afspreekt dat er niet onnodig wordt gebouwd. En anders heb je weer bijvoorbeeld lege vlaktes waar dan bedrijven moeten komen. En dan zijn er eigenlijk te veel bedrijfterreinen en te weinig bedrijven om zich te vestigen. Ook voor woners, zoals ik net al zei, sommige gebieden krimpen. Sommige gebieden zijn groeikernen waar de mensen graag willen wonen. Nou, als je nog eens een keer kijkt naar het kaartje, welke relaties hebben de gemeenten met de stad Amersfoort? Nou, dus het werk. Dan krijg je voorrangsisme als men bijvoorbeeld in de stad Amersfoort werkt en uit de gemeentes eromheen naar de stad gaan. Elke dag krijg je dus de forense, voorrangsisme, woon-werkverkeer en natuurlijk voorzieningen. Amersfoort heeft misschien een ziekenhuis waar de mensen in de omgeving gebruik van maken, of opleidingen, hogescholen, of de omgeving biedt misschien recreatiemogelijkheden voor de stad van Amersfoort. Dus daarom is regionale samenwerking noodzakelijk om alles goed op elkaar af te stemmen. Bijvoorbeeld in het stadsgewest moet ook bijvoorbeeld het openbaar vervoer goed worden afgestemd op elkaar. Bijvoorbeeld de Randstadrail, geeft ook een verbinding tussen Den Haag en Rotterdam. Dan moeten de Rotterdamse RET en de Haagse HTM met elkaar goede afspraken maken, zodat er een mooie, snelle verbinding komt en ook is gekomen, waar heel veel mensen dankbaar gebruik van maken. Tot slot van deze paragraaf. Er is ook een samenwerking tussen overheid en bedrijven. De overheid, de zogenaamde publieke sector, behartigt eigenlijk de belangen van ons allemaal. Die moeten zorgen dat ook de zwakkeren aan bod komen, dat er zorg is, dat er werkgelegenheid is, dat er genoeg woningen komen, dat er aan het milieu gedacht wordt. Het bedrijfsleven, de private sector, zij willen natuurlijk gewoon geld verdienen. En vaak heeft het bedrijfsleven, de private sector, ook heel veel specialistische kennis over bepaalde onderwerpen, wat de overheid bijvoorbeeld niet heeft. Nou, tegenwoordig is er gelukkig ook heel veel samenwerking tussen publiek en private partijen. Dat noem je dus publiek-private samenwerking, PPS.
Bijvoorbeeld bij de ontwikkeling van een nieuwe bedrijventerrein, zoals op dit plaatje de Amsterdamse Zuidas, waar heel veel hoofdkantoren zitten van banken. Deze moet helemaal opnieuw worden ingericht. Nou, de bedrijven is voor het belang van de gehele stad. Hoofdstuk 3, paragraaf 4, vernieuwde stad. Een stad heeft een goede mix nodig van allerlei verschillende woonwijken. Dit is de samenvatting. Filmpje stilzetten is lezen. Zoals ik al eerder zei in het filmpje, na 1970 heel veel oude wijken in de stad waren aan het verkrotten. De welvarende gezinnen, toen jonge gezinnen met kinderen, die trokken uit de stad en die gingen naar zogenaamde groeikernen toe. Dorpen rond de stad die gingen groeien omdat daar heel veel nieuwe moderne huizen werden gebouwd. Dit was de periode van suburbanisatie, trek uit de stad. Na 1980 ging men het een en ander doen om al die oude verkrotte huizen in de steden op te knappen. Daar woonden er nog natuurlijk de arme mensen, want de mensen met een baan, welvarende gezinnen, jonge gezinnen, die waren dan uit de stad getrokken. Die woonden ergens anders. Dit noemen we stadsvernieuwing. Stadsvernieuwing. Twee maatregelen. Ten eerste sanering. Dat gewoon heel veel oude huizen werden gesloopt en nieuwe werden gebouwd. En de tweede, renovatie. Dus dat de huizen weer werden opgeknapt, gemoderniseerd, dubbelglas erin. Zodat de huizen weer voldoen aan alle moderne eisen. Dus renovatie vooral van natuurlijk van sociale huurwoningen. Mensen met weinig geld die dan goedkoop een woning kunnen huren met subsidie van met een toeslag van de overheid. De overheid dacht ook dat de problemen die vaak in deze arme wijken zijn, dan zou worden opgelost. Maar dit is natuurlijk niet gebeurd, want de bevolkingssamenstelling in zulke soort wijken is natuurlijk vrij eenzijdig. Mensen met weinig koopkracht, veel ouderen, studenten, immigranten. De bevolkingssamenstelling veranderde niet. De problemen die deze mensen hebben, die bleven natuurlijk nog steeds gehandhaafd. Bijvoorbeeld de hele Schilderswijk, Transvaal, Stationsbuurt en Zuidwesten Den Haag zijn toen allemaal vernieuwd, dus gerenoveerd en gesaneerd. Maar omdat de problemen in zulke soort buurten dan niet werden opgelost, kwam er later weer een nieuw plan. En dat noemen we herstructurering van oude wijken. Het idee was dat er ook dure appartementen, koopwoningen, naast deze huurwoningen moest komen. Zodat er ook mensen met een andere inkomensgroep in zo'n wijk gingen wonen. De bevolkingssamenstelling verandert dan in zo'n wijk. Daardoor verandert ook het voorzieningenniveau. Er komen duurdere winkels, crèches. Dus een wijk wordt steeds aantrekkelijker voor rijkere inwoners. In veel van deze 19e eeuw de oude arbeiderswijken of oude havengebieden bestaan ook vaak uit architectonische interessante huizen die voor deze rijke inwoners best wel aantrekkelijk is. Vaak werden deze huizen dan helemaal opgeknapt en of door projectontwikkelaars die deze huizen dan opkochten en dan opknapten. En veel van deze mensen met een hoger inkomen willen dan graag in zo'n huis wonen. Dus heel veel wijken zijn daardoor helemaal veranderd. Dit proces noemen we gentrificatie, oftewel het Engelse woord centrification. De bevolkingssamenstelling is helemaal veranderd, mensen met hogere inkomens, het voorzieningsniveau is helemaal veranderd. We noemen dit dus centrification. Dus, vooral na 1990, deze creatieve mensen, hoge inkomens, knappen de woning op of door projectontwikkelaars. Door herstructurering probeerde men de stad dus aantrekkelijk te maken, dus huurwoningen slopen, duurdere koopwoningen bouwen,
Oude architectonische gebouwen werden opgeknapt, gevolgen, bevolkingssamenstelling veranderde en er kwamen rijkere mensen met meer koopkracht en een hogere voorzieningsniveau. Hele buurten zijn daardoor veranderd. Eigenlijk kan je zulke buurten vaak herkennen door alle bakfietsen die rondfietsen. Er zijn vaak ook autochtone mensen die in zulke soort wijken wonen. Het gevolg is wel, dat we noemen dit ook wel verjupping, young urban professionals, dat de oorspronkelijke bewoners, mensen met lagere inkomens, dan vaak moeten vertrekken omdat de huren stijgen, de huizen worden onbetaalbaar. En ja, daartegen is natuurlijk ook weer veel protest. De centrification bij aantrekkelijke plaatsen, bijvoorbeeld vlakbij een station, omdat het makkelijk is om naar je werk te gaan, of bij een mooie locatie aan een oude haven. Hoe zit het dan met die mix van goede woonwijken? Zoals je begrijpt, je hebt rijke en arme wijken door de duale arbeidsmarkt. Hierdoor krijg je een segregatie, dat betekent scheiding, naar inkomen. Nou, we proberen natuurlijk arme en rijk een beetje te mengen, door middel van stadsvernieuwing en herstructurering. Ook blijven tegenwoordig veel meer jongeren na een opleiding in de stad ook in de stad wonen. Die trekken vaak niet meer terug waar ze vroeger woonden. De bevolking in een stad, de samenstelling bevolking, is veel gevarieerder wonen. We zeggen ook wel, er zijn wijken van verschillende soorten mensen ontstaan, van verschillende sociaal-economische klassen. Dus het streven is om arm en rijk door elkaar te mixen. Toch blijft er een vorm van segregatie, scheiding. Eigenlijk segregatie naar etnische achtergrond. Er zijn hele wijken ontstaan waar mensen, bijvoorbeeld van een Marokkaans of Turks of Surinaams, een autochtone afkomst, toch nog apart van elkaar blijven wonen. Dat komt natuurlijk omdat in bepaalde woningen goedkope huurwoningen zijn. Dat trekt natuurlijk vanzelf mensen met weinig geld aan. Daardoor krijg je in zulke soort wijken eenzijdige bevolkingssamenstelling, bijvoorbeeld naar inkomsten. Dan krijg je ook vaak de sociaal-economisch kansarme bewoners. Mensen vaak met een uitkering die geen kans hebben op een baan. En zo'n woonomgeving wordt vaak ook slechter omdat er minder geld is. Dit zijn vooral de 19e eeuwse arbeiderswijken en de naoorlogse flatwijken. Je hebt dan zogenaamde probleemwijken. Probleemwijken met goedkope huurwoningen, slecht bouwmateriaal, bokkracht en kleine woningen, slechte kwaliteit van de woonomgeving, meer asociaal gedrag, weinig voorzieningen, veel spanningen in de wijk. De wijk is ook niet echt populair om daar te wonen. Veel lage inkomensgroepen, werklozen, één oude gezinnen, studenten en ouderen. Al met al zogenaamde probleemwijken. Heel vaak willen deze mensen eigenlijk ook gewoon bij elkaar in de buurt wonen. Omdat het bijvoorbeeld vlakbij de moskee is, omdat ze dan elkaar beter begrijpen. Het is dus ook heel erg lastig om etnische groepen, zeg maar, te mixen over de rest van de stad, omdat men toch liever graag meer bij elkaar in de buurt wilt wonen. Hoofdstuk 3, paragraaf 5, het buurtprofiel. De samenvatting. Nou, een buurt of een wijk is dus een stukje, een deel van de stad. Nou, het bestuur van de stad maakt graag een buurtprofiel. Wat doen ze? Ze kijken naar gegevens, wat van de politie, wat van de scholen, wat van welzijnwerkers, wat van woningcorporaties beschikbaar zijn. Het profiel die ze dan opmaken van een bepaalde buurt of wijk bestaat uit een aantal onderdelen. 1. Ouderdom. 2. Ouderdom van huizen dus. 2. Zijn het koopwoningen, huurwoningen? Wat voor soort woningen zijn het, type woning? En wat is de staat van onderhoud? Het tweede kenmerk waar ze naar kijken zijn de bewonerskenmerken. Bijvoorbeeld hoe groot zijn de huishoudens en hoeveel mensen zitten er in een huishouden. De etniciteit, de afkomst, wat is het inkomen van een huishouden. Wat voor gezinsfase, jong, midden of oud. Of getrouwd,
alleenstaand en tot de vijfde leeftijd. De derde kenmerk is woonomgeving. Dat wordt dadelijk in paragraaf 6 uitgelegd. Goed, woningkenmerken. Bijvoorbeeld een wijk van woningbouwcorporaties. Er zijn organisaties die moeten ervoor zorgen dat er voldoende sociale huurwoningen zijn voor mensen met lage inkomens. Zo'n wijk. Goed, deze woningen worden vaak door deze woningbouwverenigingen of corporaties wel onderhouden. Wat voor soort mensen wonen daar vaak? Zusterhuizen, kleine huishoudens, veel allochtonen, mensen met weinig inkomen en ook veel alleenstaanden. Zo'n wijk als dit na de jaren 60, wat na de oorlog snel is gebouwd, flats, boutiquewoningen, ook vaak beheerd door een corporatie, galerijflats, ook vaak redelijk goed onderhouden. Wat voor soort mensen wonen daar? Vaak grotere huishoudens. Flats zijn op zich redelijk ruim. Dus grote huishoudens met kinderen, ook weer veel allochtonen en laag middeninkomen. Zo'n wijk als je hier zit, na 1990 gebouwd, Vindexwijken, zijn veel koopwoningen en ook deels sociale huurwoningen. Het zijn vaak allemaal huizen op een rijtje, appartementen of vrijstaande huizen. En natuurlijk goed onderhouden, want ze zijn nog vrij nieuw. Wie wonen daar? Nou, gemiddeld grote huishoudens, vaak gezinnen, met kinderen, hogere inkomens, meer de autochtonen. Dus als je naar een woning kijkt, kan je iets zeggen over de bevolkingsgroep die erin woont. Je hebt buurten met verouderde sociale huurwoningen, galerijflats, boutiqueflats of etagewoningen. Daar wonen dus veel niet-westerse allochtonen. Je hebt buurten met dure koopappartementen, daar wonen vaak dan weer paren zonder kinderen. En bijvoorbeeld de oude monumenten in de binnenstad of in de Vindexwijken. In de binnensteden heb je vaak veel alleenstaande of veel studentenwoningen. Je hebt ook rijtjeshuizen waar vaak ouderen wonen, waarvan de kinderen dan net uit huis zijn. En je hebt natuurlijk ook de nieuwe buurten met de duurdere koopwoningen waar dan weer vaak de autochtone gezinnen in wonen. En dit moeten jullie een beetje weten, ook later op het examen kan daar wel eens vragen uit voortkomen. Ja, bewonerskenmerken. Je kijkt dus nogmaals naar het grootte van de huishouden, hoeveel personen zitten er in een huishouden, etniciteit, allochtoon, autochtoon, westers of niet-westers, inkomen, hoeveel euro per jaar wordt verdiend, is er een uitkering of niet, de gezinsfase, alleenstaand ouder, paar met zonder kinderen, de leeftijd. Nou, zo'n buurtprofiel, wat de gemeente opmaakt, laat dus zien of een buurt gunstig of ongunstig afsteekt bij het gemeentelijk gemiddelde. En als de gemeente dat dan weet, dan kunnen ze hier een beleid op afstemmen. Kunnen ze plannen gaan maken dat er misschien het een of ander moet gebeuren in een gemeente. Vaak stelt een gemeente een buurtprofiel iets negatiever op dan dat de buurtbewoners, de mensen die in zijn buurt wonen, zelf ervaren. Vaak ervaren de buurtbewoners hun buurt best wel redelijk positief. De gemeente stemt het toch vaak wat negatiever af, omdat ze in hun beleid bepaalde plannen toch willen doordrukken en daarom een buurtprofiel vaak wat ongunstiger laten zien dan de buurtbewoners zelf ervaren. Hoofdstuk 3, paragraaf 6, de woonomgeving. De woonomgeving, het derde kenmerk van een buurtprofiel. Nou, in de grote steden voel je veilig of voel je niet echt veilig ten opzichte van de rest van Nederland. Vaak verschilt dit natuurlijk per persoon. Dit is de samenvatting. Als er in een buurt weinig overlast is, weinig verloedering, bijvoorbeeld verloedering hinder door harde muziek, of dat er dronken mensen op straat hangen, of dat er veel zwerfvuil is, of hondenpoep, dan zeggen we dan ook, er is een goede sociale veiligheid. Mensen vinden het fijn om daar op straat te zijn, om daar te wonen. Als er wel veel hinder is, doordat mensen harde muziek draaien, er veel hangjongeren zijn, er veel intimidatie is, veel vandalisme, graffiti, zwerfvuil, hondenpoep, dan is de leefbaarheid natuurlijk slecht.
Je hebt objectieve veiligheid. Dat betekent eigenlijk dat je de veiligheid, de omstandigheden kan meten door alle cijfers bijvoorbeeld van criminaliteit die bekend zijn bij de politie. Je weet hoeveel inbraken er zijn, hoeveel berovingen er zijn en dergelijke. Noemen we objectieve veiligheid. Ook is er het zogenaamde subjectieve. Heeft te maken met je gevoel. Gevoel van veiligheid of onveiligheid dat je kan hebben in de buurt. Dat is natuurlijk voor een ieder verschillend. Voor een ouder iemand heeft natuurlijk een ander gevoel van veiligheid dan bijvoorbeeld door een jonger iemand, man of vrouw. Objectieve veiligheid, dus politiegegevens, allerlei cijfers over drugs, overlast, vernielingen, auto-inbraken, woninginbraken, geweld, jongerenoverlast. Subjectieve veiligheid is het gevoel wat je hebt in de wijk, de rommel op straat, de vernielingen, het geweld, de bedreiging. Dat is voor iedereen anders. Iedereen voelt dat anders aan, de beleving hierover. De openbare publieke ruimte kan je eigenlijk vier aspecten beoordelen voor wat betreft de sociale veiligheid. Hoe toegankelijk is het? Hoe wordt het onderhouden? Is het overzichtelijk? En is er toezicht? En sommige ruimtes kunnen, zeg maar, best wel gesloten zijn. Dat geeft niet een bepaald goed gevoel. Of als het afval niet snel wordt opgeruimd, of als er veel schade is, of krefting, zoals in dit geval, dit tunneltje, is het onderhoud niet zo best. Of zo'n tunneltje als hier is niet echt overzichtelijk. Je ziet niet wat er aan het eind allemaal aan de hand is. En is er toezicht? Zijn er bijvoorbeeld camera's of mensen die de boel een beetje in de gaten houden? Een veilig gevoel. Drukke straten of uitgestorven buurten zijn vaak best wel anoniem. En je voelt je daarbij ook wat minder veilig. Nou, het veilig gevoel kan bijvoorbeeld bevorderd worden door sociale cohesie. Is er een samenhang? Zijn de buurtbewoners actief in de buurt? Let eens een beetje op elkaar. Zijn er veel spelende kinderen? Helpen mensen elkaar? Dat zorgt voor een sociale cohesie. Zijn er genoeg buurtvoorzieningen? Dat is natuurlijk goed voor de leefbaarheid. Dat verhoogt natuurlijk ook het subjectieve, het gevoelsmatige sociale veiligheid. Ook allerlei buurt- en wijkvoorzieningen zorgen natuurlijk voor een grote sociale veiligheid. En mensen krijgen een mogelijkheid om elkaar te ontmoeten, bijvoorbeeld bij speeltuinen, winkeltjes, voetbalveldjes. Dit alles, nogmaals, maakt het subjectieve gevoel, het gevoel voor veiligheid, steeds beter. Toezichthouders op straat kunnen natuurlijk ook helpen om de wijk veiliger te maken. Barbecues, bewonersplatforms, wijksporten, nou, er wordt veel aandacht gegeven aan zulke soort projecten. Toch zijn er ook weer onderzoekers die beweren dat het eigenlijk overlast ook vaak afhangt van bijvoorbeeld het seizoen. Als het warm weer is, als iedereen op straat is, de ramen openstaan en veel harde muziek wordt gedraaid. Eigenlijk zeggen ze ook wel eens, slecht weer is eigenlijk vaak effectiever dan straatcoaches die een beetje moeten opletten. Ook zogenaamde geprezen wijksporten, zoals kickboksen, is ook een beetje in tegenspraak met de doelstelling. Vaak werkt dit ook weer antisociaal en wakkert het gewelddadig gedrag aan. Nou, hier zien jullie een stukje van de Erasmusweg. Balkonnetjes, vrolijke bloemen hangen daar op de balkonnetjes. Allemaal om het gevoel dus van veiligheid, van leefbaarheid in de wijk te verhogen. Of als oranje weer de picture is, dat een hele wijk zeg maar in oranje, versierd wordt met oranje vlaggetjes, of nee, aan wind of niet, dat geeft ook een stukje sociale cohesie in de buurt. Dit was hoofdstuk 3, domein leefomgeving stedelijke gebieden.